wel oud, maar jullie zien er nog wel echt heel goed uit en we hopen eigenlijk dat wij ook op deze manier zo oud zullen worden. Papa, super actief, altijd in het bos bezig, altijd aan het maaien, aan het hakken, met wat collega's van hem die hier rondlopen. Mijn zusje hier is 35 geworden en heeft ook nog een kindje gekregen dit jaar. Dus die ze hier is komen laten zien. Dus all the more reason om ook voor mij en Kevin om met de kindjes hier naartoe te komen. Dat was niet makkelijk, want mijn oudste is 5 jaar en die moet naar school.